Pieter, welkom in de studio. Dank u wel. De Fury in Dokkum. Allereerst even, wat wordt dat voor vaststelling? Nou ja, dat eigenlijk de grootste ramp die Dokkum ooit getroffen had, die geven wij een beetje naspelen in het stuk in de Bonifatiuskapel. In de Bonifatiuskapel. Maar wat is het verhaal erachter? In 1572 had de Waalse Fury in Dokkum plaatsgevonden. En daar is eigenlijk de hele stad, of bijna de hele stad, platbaand. En binnen ontzettend gruwelijke daden die je toch de Spanjaarden die op dat moment in Dokkum de stad in bezit hadden. En die vrijheidsstrijd, dat verhaal gaan we eigenlijk vertellen tijdens het stuk. En dat wordt gecombineerd met het liefdesverhaal tussen Hendrik en Katrina. Ja, nee, het is een nieuwsgierig verhaal, want meer weer dan net bekend. Want je is meer inderdaad de strijd van de Spanjaarden en Hollanders in het westen. In Leiden ontzettend dat soort verhalen. Maar Dokkum, ja, dat had dus ook een rol spelen. Zeker, je bent een ontzettend volle mensen eigenlijk, slachtoffer worden van het kweer van die Spanjaarden. Ja, en Jim had een grote vaststelling, maar daar heeft hij een verlet van donsers. Klopt het inderdaad. Vorige week hadden we hier een hele mooie oproep die aan acteurs. Maar daarnaast hebben we ook nog een groep aan dansers nodig. Die het heel goed binnen in een stukje moderne dans. Ongeveer een groep van 8 tot 12 mensen ben naar muziek. En dan keek ik nog wel misschien een heel liefst geheimkeer verklappen. Dan net heel op het mensen weten. Oké, dat zit het. En dat is namelijk dat wij het decor inmiddels bekend hebben. Dat we weten wat het wordt. En rondom, of eigenlijk van het podium, komt een stukje wetter te lezen. En daar gaan die dansers natuurlijk echt dansen. En dus het kan wezen dat je op de eerste of tweede rij wel een beetje wierd wordt. Dus een waterblad. Dat kan het inderdaad wel eens worden, met de dansers, ja. Ja, nee, een groep van 8 dansers. Wat voor niveau dansers zie ik hem? Ze moet best wel een beetje ervaren wezen. We zien natuurlijk ik wel een leeftijdscategorie die al je boven de 16, boven de 18 hier binnen. Dus ze moet wel wat ervaring hebben in de dans. Is er ook een soort van auditie? Zeker, dat is 29 mei. Daar kiezen ze zich al hier nog voor op, Jan. Dan mag je een mailtje sturen naar audities, nofproducties.nl. En dan kun je even een berichtje sturen. En dan kiezen de baas in ieder geval 29 mei in de dansvideo komen. En daar kiezen dan audities van. Oké, en binnen al een aantal onmeldingen naar aanleiding van een oproep op internet? Ja, zeker. Er zijn al heel veel onmeldingen binnenkomen. En het druppelt nog steeds stro. Tenminste, dat had ik Gert van Joyce, die onder leiding werd van die dons. En die dat al die regeling get. Ja, en aanleiding van dit zieke radio kan mensen gaan dus ook nog even onmelden. Nog een keer herhalen. Waar kunnen ze haar onmelden? Donser of donseres? Je hebt zoekje mannen en vrouwen? Mannen en vrouwen, dan maakt het niet uit. Als ze maar een beetje ervaring hebben in de moderne dons. En dan kunnen ze zich dus onmelden op audities, nofproducties.nl. Nou, dank u wel, Tjerk Pieter de Vries. En succes met de vaststelling en alles wat er komt in september. Van wanneer tot wanneer is het ook alweer? Van 12 tot en met 22 september. 12 tot 22 september. Dan kennen de meesten niet auditie zorgen dat ik alvast in de agenda zetten. Precies. Dank u wel.